Wat zouden jullie ervan vinden als Drenthe, Friesland en Groningen één provincie zouden worden? Aan de ene kant wel goed, maar aan de andere kant ook weer niet. Ja, aan de andere kant is het weer niet, omdat al die talen, verschillende talen, Fries, Gronings en Drents, ja, dan zit je daar weer mee in de knoei. Nee, vind ik niet leuk. Waarom niet? Nou, ik denk dat het voor de oude bewoners van de Friese allemaal niet zo leuk is. Nee. Nee? Dat zou ik niet voor zijn, nee. Oké, en Drenthe dan? Friesland, Drenthe, past dat bij elkaar? Nee, ik denk dat je dan twee verschillende culturen hebt. Dat juichen we toe. Ja, we moeten niet meer zo kleinschalig denken. Ja, en wat bedoelt u bij kleinschalig? Een beetje groot. Drie provincies samen, prima. Nou, daar verloopt een generatie over, denk ik. Dat gaat niet zomaar één. Nee, het gaat niet zomaar één. Maar zou u het erg vinden? Of? Nou, in de toekomst is het niet uit te sluiten. Nee. Maar voorlopig zijn we daar nog niet aan toe. Dus jullie denken niet dat het echt samen gaat? Nee, ik denk het niet. Dus lijken jullie ook echt absoluut niet leuk als dat zou gebeuren? Nou, misschien wel leuk, maar het is wel vreemd dan opeens iemand tegen je praat en dan is het iemand die Fries praat. De Friesen die zijn echt anders dan de Drenthe en de Groningers. Wat anders? Vroeger zeiden ze wel eens Friese stiefkoppen. En nou, dat is misschien ook wel een beetje van waar. Nee, ik denk dat je dan twee verschillende culturen hebt. En Groningen en Friesland, zou dat wel passen? Nee, ook niet. Want het zijn ook twee verschillende culturen. En Drenthe, als westerling zie ik al de verschillen van Westen naar Drenthe. Dus ik denk dat dat allemaal niet... Dat nodig. Nou, misschien op den duur wel. Ik zou wel vinden dat het samen zou kunnen gaan. Waarom zou de twee culturen niet samen kunnen gaan? Dus we zouden het niet erg vinden als het zou gebeuren? Nee. Want ik ben zelf een tukker. Dus, en ik ken Groningen een beetje. Van... Vroeger van mijn diensttijd, dus bij het Schildmeer heb ik gezeten. Dus ik ken een Fries en een Groningen een beetje. Dus, maar ik zou wel dat ze samen kunnen groeien. Oké, nou bedankt.